Oké, Tuur en ik hebben een kleine minor change of plans van de dag. Goedemorgen, Meertje. Goedemorgen, Tuurtje. Welkom in deze nieuwe vlog. Welkom bij deze nieuwe vlog. Heb je je vlog van gisteren al geëdit? Ja, ik moet hem alleen nog even op een thumb maken. Ah ja. Wat vind je het leukste beeld? Waar zouden mensen eerder op klikken? Als ze zoiets zien? In de auto? Ja, dan lijkt het af. Nee, of dat niet. Dat als Stuur naakt is? Nee, ook dat niet. Of als ik hier ver weg in beeld ben? Of als we hier een hardloopbeeld zien, deze? Ja, heel zonnig. Okay, deze doen we wel. Ja. Eigenlijk niet. Maar ik vind fietsen ook wel echt leuk. We zijn ook vannacht gaan fietsen. Dat is eerst van de zon geniet is ook. Dat is een mooi. Vannacht? Ja, de zon onder. In het donker. Oh ja. Meertje. Tjurtje. Annemier, ik heb een probleem. Ik wil eigenlijk nog wat opdrukken en nog wat buikspiertjes doen. Ja. Maar, kom op, Tuur. Ik wil zoals jij zijn. Be like Anne Merel. Be like Anne Merel en doe het gewoon. Is dat het? Ja, gewoon doen. Jij hebt het gewoon even gedaan. Je hebt gewoon net... Wat heb je gedaan? 30 oefeningen? Ja. Tenminste, ik had een serie met 6 oefeningen. En die heb je allemaal 5 keer gedaan. Ja. Eerst allemaal 3 keer, toen dacht je ik doe nog een keer. Ja, toen halverwege de 4e dacht ik... Ik ga straks nog een 5e. Oké, Tuur en ik hebben een kleine... minor change of plans van de dag. Geen podcast opnemen vandaag. Net in hele korte tijd heel veel opgeruimd. Want we gaan een video maken. Er komt straks een videograaf naar ons toe. De jongen die ook op Koningsdag foto's van mij heeft gemaakt. En van Tuur. En die gaat ons nu helpen bij een video. En ik kan daar op dit moment nog niet zoveel over vertellen. Oh, wat is het toch weer leuk dat ik weer iets spannends doe. Dat ik niet kan vertellen wat ik aan het doen ben. Over een paar dagen meer toch? Over een paar dagen meer. Als de video klaar is. Ik heb echt keihard opgeruimd. Je hebt wel echt leuke ideeën mee. En ik heb 1 kamer alle tering zo ingegooid. Zo doe je dat. Alleen deze tafel is nog niet zo opgeruimd. Oh, dit is van mij. Dit is van jou, dat is van mij. Het is inmiddels. Ik weet helemaal niet hoe laat het is, want mijn horloge staat nu op 7:30 's ochtends. Omdat we een shot aan het maken waren dat in de ochtend moest afspelen. Dus ik weet niet hoe laat het is, maar we zijn wel lekker bezig. En 7:30. Het is wel 7:30. Mijn horloge staat wel goed, mijn telefoon staat niet goed. Sorry mensen, het gaat niet heel goed. Het gaat wel goed, maar niet met mijn hoofd. Weet je wat je ook, want je gaat nu natuurlijk lopen en dan is het nog een beetje dag. Ja. Als je nog een andere outfit meeneemt, of als de zon ondergaat. Ik heb die andere outfit eigenlijk ook nog. Oh ja. Ja. Hé hey, jongens. Hey. We zijn aan het vloggen. Oh hey. Oh hey. Er wordt weinig... Wat zeg je? Het viel me op dat er weinig wordt gevlogd eigenlijk. Ja, dus er wordt heel weinig gevlogd. Ik ben best wel een paar keer met jullie mee geweest, maar... Ja, wij vloggen vooral als we niet met andere mensen zijn. Want anders dan ben je zo druk met andere dingen bezig dat je gewoon vergeet te vloggen. Ja, dat is leuk. Ja, dat is... Ja. Ik bedoel even een lange broek aan. Ja. 1,5 meter. Ja.
beetje een abrupt einde. Ja, ik heb wel batterijen. Is hij vol? Ja. Yes! Goed voorbereid. Ja, dat is weer op het scherm. Wow, wat ziet er mooi uit. Ik heb allemaal flares in je gezicht van de zon. Wauw. Wat leuk. The man behind the camera is now on camera. Duimpje omhoog. En subscribe. Dat heb ik dus, dat zeg ik niet zo vaak. Het schijnt dan. Dat het werkt. Werkt. Ja, daarom heb ik zo weinig subscribers, denk ik. Omdat ik het nooit zeg. Maar ik vind het altijd zo raar om te vragen om te abonneren. Hey, blauw duimpje omhoog en... Let's go, Dio. Voordat de zon weg is. Oh ja, ja. Van je eigen ritme. Niet sneller dan je kan. Het is 11:30. Wij zijn terug. Ik heb Tuur overgehaald om nog 2 vragen te beantwoorden. Oh, die lach van jou. Ik is niet te weerstaan. Ik was nog niet overgehaald, maar nu wel. Wat zijn de vragen? Ik weet het nog niet. Ik moet ze nog zoeken. Oh. Ik ben kapot. Jij volgens mij ook. Er is in de comments een discussie gaande over of je wel of niet links moet lopen als je op een fietspad loopt. Oh. Wil jij? Nee, ik heb er al één op vandaag. Jij mag wel. Oh. Ja, weet je. Het is wel grappig. Want Michel Butter... Ja, Michel Butter loopt rechts omdat hij zegt dat hij net zo hard gaat als fietsers, dus hij loopt rechts. Ja, maar voor mij zegt hij ook dat hij af en toe aan de situatie, op sommige wegen is links weer veiliger. Ja. Ik zou zeker op een openbare weg, zou ik sowieso links gaan lopen. Met die auto's die achter je aankomen. En inderdaad, op een fietspad is het soms veiliger om rechts te lopen. Zeker als je harde tempo's doet. Ik heb wel eens gelezen dat vrouwen betere pacemakers zijn dan mannen, omdat ze van nature constanter zouden lopen. Is dat bij jullie ook zo? Nee. Ik ben helemaal niet slecht in constant lopen. Nou, die 5 kilometer laatst liep ik wel constant, maar als ik tempo's loop, dan heb ik heel vaak de neiging om wat sneller te beginnen, zodat ik in ieder geval weet dat ik het gehaald heb en dat ik dan het rest rustig aan kan doen. En Tuur vindt het echt belachelijk dat ik dat doe. Het is ook echt belachelijk. Want dan heb je al je energie al meteen verbruikt in de eerste. En dan kom je meteen al in een hoge zone. Nee. Maar ik vind het heel lastig. Vooral aan het begin van een training. Dan ben ik zo niet zeker van mijn zaak. Dat ik het makkelijkst vind om heel hard te beginnen. Zodat ik daarna gewoon kan chillen. Het is niet de manier. Nee. Tristan was er ontzettend goed in op de baan. Hazen. Ik heb 1 keer met Tristan een training gelopen. Dat was echt fijn, want hij liep iedere keer exact hetzelfde. Volgens mij had hij niet eens een horloge aan of... Dan zeiden we, ja, we lopen rondjes van 1,20 en liep hij precies. Of ja, 1,12 en dan liep hij precies 1,12. Ben jij goed in pace houden? Ja, ik denk dat ik wel bovengemiddeld ben. Ja, ja. We hadden op een gegeven moment een groepje met 6 atleten die even snel waren. En dan als je dan 12 dingen deed, bijvoorbeeld 12 keer 300, dan was je maar 2 keer aan de beurt. En dan dat deden we wie op de 10e seconde het goede tempo liep, zeg maar. Nou, dat is wel een leuke uitdaging. Iemand vraagt of ik nog steeds een percentage krijg van mijn boeken als die verkocht worden. En ik krijg nog steeds een percentage. Dit is wel een erg... Het is wel een klein percentage. Is het €2 of 1 zoveel? Ja, het is iets minder dan €2 en daar gaat natuurlijk nog belasting vanaf. Dus ja. De schrijver krijgt €2 van een boek. Niet altijd. Nee? Sommige mensen krijgen een hoger percentage. Maar ik vind het belangrijk bijvoorbeeld dat mijn boek, dat alle foto's in kleur zijn. En dat er goed papier wordt gekozen. En dat hij niet te duur is. Dus, en dat er mooie video's worden gemaakt. En dat ik een goede fotograaf heb. En dus dan worden de kosten van het boek hoger. En dan vind ik het minder belangrijk om er heel veel geld aan te verdienen. Want mijn boeken zijn echt... Ja, de
die wil ik gewoon perfect hebben. Zo, dat heb ik vandaag wel gemerkt, ja, met je nieuwe project. Dat is geen boek. Jawel, het is wel een boek, toch? Ja. Oh, dat mag ik niet vertellen. Een interactief boek is het. Tuur, waarom zit je nu alweer allemaal dingen te vertellen die ik gewoon allemaal wil later delen? Okay, het enige wat ik zeg, er komt een interactief boek. Okay, ik zal dit in de vlog laten, omdat jij heel graag wilt dat ik dit deel. Kijk naar dat hoofd. Interactief boek komt er. En je moet het allemaal kopen. Want die heeft echt veel zin in. En jij ook, want jij gaat mij helpen. Ja, ik ga wel. Ik vind het wel leuk. Ik hoop dat het doorgaat. Ik ook. Want je moet wel minstens 100 mensen hebben, hè? Ja, anders dan wordt het te kostbaar. Heel veel tips voor trainingsapp voor de iPhone. Ik ga daar morgen even goed naar kijken. Het is nu echt veel te laat om daar nog met een zinnig hoofd. Ik ga niet eens mijn eigen woorden. Christa vraagt, wat is jouw sterkste afstand? Ofwel je sterkste punt? Snelheid of duurvermogen? Of lang in de verzuring? Tijdens een wedstrijd. Wat is mijn sterkste punt in een wedstrijd? Ik fietste naast Annemiel in Malaga en na 16 kilometer was ze al aan het klagen en had ze buikpijn en ze zat stuk en de benen rammelden. En toen dacht ik van, oh, dit wordt niks. Maar toen kwam ze daardoor overheen. Dat vond ik zo mooi. Dat je echt een doorzetter bent. Overheen? Nou, ik kwam er niet overheen. Het bleef pijn doen, alleen ik dacht, ja, uitstappen is niet echt een optie, want mijn boek moet over een week in de winkels liggen. Ik vond het wel echt bizar dat je na een uur hardlopen, daarna nog 2 uur verder, dus tot 3:15, dus 2 uur en een kwartier lang, gewoon keihard door hebt gelopen en dan ook nog eens ben versneld deed. In het laatste uur. Ben je weer terug naar 4 minuten zoveel per kilometer gegaan. Je kan het ook afzien, bedoel je dat? Ja. Ik denk dat jij mentaal heel sterk bent en dat je heel erg onbegrensd kan lopen, maar toch wel zoveel kennis hebt dat je niet als een of andere malle maloot van start gaat, maar dat je niet denkt van ik kan dit niet. Nou, ik denk nooit aan hoe ver ik nog wel niet moet. Je hebt die chocoladebal niet eens op. Nee, ik kan niet praten met die bal in mijn mond erbij. Maar ik kan, stel ik moet van hier hardlopen naar Den Helder. Dan denk ik niet van, oh, Den Helder is zover, Den Helder is zover. Maar dan denk ik eerst aan Katwijk. En als ik dan bij Katwijk denk, oh joh, tot Noordwijkerhout. En dan denk ik, oh, tot Zandvoort. Oh, tuur, tot doe jij niet zo stoer over lange afstanden? Oh, doe jij niet zo stoer over lange afstanden? Daar had ik het namelijk niet over. Dit is een voorbeeldje. Dat ik zeg maar niet, dat ik echt in het moment kan hardlopen. Ja, dat is wel waar. Oké, zullen we gaan slapen? Ja. Slaap lekker, have a good run. Tot morgen. Dank je voor het kijken en tot morgen. Oh my god, zie je die tranen? Dat is omdat ik moe ben.